Irritatie in de rechtbank. 8 verdachten moesten 13 jaar wachten tot hun zaak vandaag dan eindelijk behandeld werd. Nou, het is natuurlijk eigenlijk absurd dat een zaak 13 jaar lang eigenlijk op de plank blijft liggen en dat we dan nu pas op een regiezitting zitten. En het is eigenlijk nog absurder dat we na die 13 jaar nog getuigen moeten gaan horen die 13 jaar geleden een verklaring hebben afgelegd. Zometeen alle details. En verder in het Zeeuwse nieuws. Wat leren we uit Friesland over nieuwe veerboten? En wie heeft buurtbewoners een deurmat cadeau gedaan? Goedenavond. Dat verdachten soms lang moeten wachten op de afhandeling van hun zaak bij de rechtbank komt vaker voor. Maar vandaag stonden bij de rechtbank in Breda 8 mensen terecht voor zaken van 13 jaar geleden. Straks naar verslaggever Mark van Leijden bij de rechtbank. Maar eerst een flink stuk terug in de tijd. Het verhaal begint eind 2011. Bij hoogwerkersbedrijf HWS in Capelle wordt een inval gedaan. Het Openbaar Ministerie denkt dat het bedrijf een dekmantel is voor een criminele organisatie die handelt in hennep. Tijdens dat onderzoek worden meer hennepkwekerijen ontdekt. Die hebben verder niks te maken met het oorspronkelijke onderzoek naar het hoogwerkersbedrijf en justitie beschouwt ze dan ook als bijvangst. Bij die bijvangst komen 8 personen als verdachten in beeld. De rechtbank besluit in 2013 dat het grote oorspronkelijke onderzoek naar het hoogwerkersbedrijf eerst helemaal moet worden afgerond. Pas daarna wil de rechtbank de zaak van de 8 verdachten van de bijvangst weer oppakken. Maar de rechtszaak tegen het hoogwerkersbedrijf uit Capelle kost heel veel tijd. Pas in 2022 kan dat helemaal worden afgesloten, ruim 10 jaar na de eerste inval. En de 8 verdachten uit de bijvangst komen nu dus pas aan de beurt. En bij de rechtbank in Breda staat verslaggever Mark van Leijden. Mark, na jaren wachten werd vandaag dan gekeken hoe ver het onderzoek staat. Waren die verdachten eigenlijk vandaag aanwezig? Ja, een van de verdachten was vandaag aanwezig in de rechtbank. Hij kreeg aan het einde van deze voorbereidende zitting het woord. En zei dat hij al jarenlang in onzekerheid zit en dat hij daarom vindt dat hij al genoeg gestraft is. Nou, de advocaten zijn daar ook eensgezind over. Zij vinden het allemaal veel te lang duren. Nou, het is natuurlijk eigenlijk absurd dat een zaak 13 jaar lang eigenlijk op de plank blijft liggen en dat we dan nu pas op een regiezitting zitten. En het is eigenlijk nog absurder dat we na die 13 jaar nog getuigen moeten gaan horen die 13 jaar geleden een verklaring hebben afgelegd. Nou Mark, de term absurd is gevallen. De verdediging vindt dus dat het hier eigenlijk gewoon maar moet stoppen. Gaat de rechtszaak eigenlijk sowieso door als het zo lang heeft geduurd? Nou, dat is aan de rechtbank, want die beslist uiteindelijk of zo'n zaak, ook al heeft dat lang geduurd, gewoon doorgaat. Als het dan het Openbaar Ministerie ligt, zij zeggen, er zijn strafbare feiten gepleegd zoveel jaar geleden, daar moet er gewoon straf op volgen. Dat lange wachten heeft, kan ik mij voorstellen, wel invloed op de strafmaat uiteindelijk als de zaak toch doorgaat. Ja, als je kijkt naar vergelijkbare zaken waarbij verdachten jarenlang moeten wachten op een strafzaak, dan zie je dat er veel mindere straffen uitgesproken worden. Mark van Leijden, dankjewel. De Zeeuwse economie is vorig jaar met 1,8% gegroeid. En dat is samen met Drenthe de sterkste groei van het land. Dat meldt het Centraal Bureau voor de Statistiek. En dat valt op omdat Zeeland vorig jaar nog een van de laagste groeicijfers had. De gemeente Schouwen-Duiveland ziet af van de bouw van 16 sociale huurwoningen. Tijdens de bouw zou te veel stikstof vrijkomen. Volgens de regels kunnen er nu maar 4 woningen gebouwd worden. En dat vinden de gemeente en de woningcorporatie te weinig. De provincie spreekt over een superambitieuze planning. Over 4 jaar moet de Westerschelde-ferry varen met nieuwe schepen. En in die tijd moet er nog veel gebeuren. De schepen moeten gekozen, gebouwd en getest worden. We gingen maar eens even inspiratie opdoen bij een andere veerdienst. Die van rederij Doekse in Friesland. Rederij Doekse voert de veerdiensten uit tussen Harlingen in Friesland en de Waddeneilanden Vlieland en Terschelling. Doekse heeft 4 autoveren, 2 snelboten, een vrachtschip en een watertaxi. Is één van die schepen in de toekomst geschikt voor de Westerschelde? Nee, dat denk ik niet. We hebben een heel ander vaarprofiel. De afstand is wat groter. Wij verzorgen een levensaderverbinding zeg maar, voor Vlieland en Terschelling. Dus je moet eigenlijk per route
bekijken wat is hier passend. Onze schepen zie ik daar niet zo snel ingezet worden. De schepen van Doekse varen bovendien op fossiele brandstoffen en dat heeft niet meer de toekomst. Als er voldoende stroom beschikbaar is op het net, dan is de keuze voor batterij elektrisch, 100% elektrisch, in onze ogen de beste keuze. Dat vindt ook gedeputeerde Hardy van der Maas, die zich oriënteert op nieuwe schepen. Maar er is nu nog te weinig stroom om volledig elektrisch te varen. Ik ga echt proberen om schepen te laten bouwen die volledig elektrisch varen. Tegelijkertijd, als blijkt dat dat op korte termijn, dus in 2029 nog niet haalbaar is, dan zul je iets moeten bedenken als een tussenvariant of een hybride vorm. En hybride houdt in dat een schip deels elektrisch en deels op fossiele brandstof vaart. Zolang er nog te weinig stroom is, is hybride varen volgens rederij Doekse de komende jaren de meest praktische keuze voor de Westerschelde-ferry. Als een soort overgangsfase. Dan bouw je bijvoorbeeld een schip met elektromotoren, waar nog wel ook nu nog generatoren in staan en batterijpakketten om die elektromotoren aan te drijven, dus dieselgeneratoren. En op een gegeven moment gaan de dieselgeneratoren eruit en worden vervangen door batterijpakketten. Dat zou in onze ogen, zeg maar voor veerdiensten die relatief korte afstanden varen en steeds in dezelfde havens afmeren, is dat een logische keuze op dit moment. Bij mij in de studio politiek verslaggever Marcel de Kraan. Marcel, wat is er eigenlijk mis met de boten die er nu varen? Die zijn gewoon hartstikke oud. Die komen uit 2004, dus je kunt het uitrekenen. Die zijn 21 jaar oud, zijn ook regelmatig kapot, dat weet ook iedereen. Er lag er laatst weer een aan de ketting van Pasen tot nu. Dus ja, nieuwe schepen, het is echt geen overbodige luxe. Nee, en als het over nieuwe schepen gaat, gaat het ook altijd over de vraag: mogen er dan ook auto's mee aan boord? Ja, dat klopt. Dat is iets uit het verleden. Hè. Iedereen heeft nog die oude PSD-boten in gedachten. Rederij Doekse heeft ook een idee over auto's op de boot. De veerdienst kan in mijn ogen ook in Zeeland best een goede backup zijn voor de tunnel als daar een keer iets mee is. Niet voor al het verkeer, maar wel voor het verkeer dat dan voorrang krijgt, zoals hulpdiensten. Ambulances, politie, brandweer, dat soort diensten. Exact, ja. Ja, en voor de duidelijkheid, de provincie wil dat dus niet. Hè. Die willen beslist geen auto's op die nieuwe boten. Ja, dat is bijna een soort dogma op het Abdijplein. Ja. Als dat besluit dan eenmaal genomen is, welke boten het dan worden, zijn ze er dan ook snel? Nee, nog niet, want ze moeten dus eerst inderdaad gekozen worden. Dan moeten ze nog worden gebouwd. En ze moeten ook nog worden getest. Nou, 1 januari 2029, dat is de deadline. Dan moeten er echt nieuwe schepen zijn tussen Breskens en Vlissingen. Marcel, dankjewel. Ja. De bekende Belgische YouTuber Sias, die illegaal het leegstaande zwembad Scheldorado is binnengedrongen, begrijpt dat politie en gemeente Terneuzen daar niet blij mee zijn. 7 Vlamingen kregen deze week een boete omdat ze net als de YouTuber naar binnen waren gegaan. De gemeente vermoedt copycat gedrag. Maar Sias gaat gewoon door met het opnemen van dit soort video's, zegt hij. Ook hij roept jongeren op om hem niet na te doen. Na een reis vanuit Limburg zijn de 100.000 Donald Ducks nu thuis bij Rini Leenhouts in Groeden. Eigenlijk binnen 5 tot 10 minuten was de deal beklonken. En ik denk dat ik een 20 seconden gezien heb van het filmpje. Dus het is eigenlijk een soort van impulsieve aankoop, maar ik had er alle vertrouwen in. Geschat wordt dat hij er €10.000 voor heeft betaald, maar daar zegt hij zelf liever niets over. Ik ga er heel veel fijne momenten aan hebben en ja, wat dat dan kost, dat is eigenlijk onbetaalbaar. Nu is het plan dat je ze allemaal gaat lezen. Hoe lang denk je dat je daarmee bezig bent? Nou, volgens een van mijn neefjes, die had het uitgerekend, als ik elke dag 1 zou lezen, dan heb ik ongeveer 283 jaar nodig. Maar ik hoop dat ik binnenkort wat meer tijd ga krijgen, waardoor ik er veel meer dan 1 per dag kan lezen. En vanavond ga ik beginnen aan nummer 1. En dan naar een mysterie in Middelburg. Inwoners rondom de Oostkerk werden vanochtend wakker met een nieuwe deurmat op de stoep. En er staat ook nog een cryptisch tekeningetje op. Maar waar die matten vandaan komen? Toen ik naar mijn werk moest vertrekken, 's ochtends vroeg wou ik mijn fiets pakken en gaan. En toen zag ik hem gewoon op mijn deur liggen. Ja, ik dacht het is gewoon ik woon op een groep, dus ik dacht het is van de begeleiding of iets. Maar ik denk niet als ik zo rondkijk dat het van een begeleider of iets komt. Ik kom dus bij mijn dochter op bezoek en ik zag die matjes liggen. Ik dacht, hé, wat grappig. Maar voor de rest had ik er niet zo'n idee van goh, hoe komen die hier? Wat denk je dat het voorstelt? Ik denk een vaas of iets van een vuilnisbak of zo, dat we het schoon moeten houden. Ik heb geen flauw idee eigenlijk.
Ik vind het een beetje op een schoorsteen lijken of zo. Of een prullenbak. Het is een heel geheimzinnig beeld. Even dachten we dat een kunstenaar in de straat achter de matjes zat. Omdat hij binnenkort een expositie heeft over de kerncentrale in Borselen. Maar hij ontkent dat stellig. Als ik goed kijk, ook achter u staat een videodeurbel. Is er misschien terug te zien hoe het is neergelegd, wie dat heeft gedaan? Ja, dat zou ik even aan mijn dochter moeten vragen of zij dat terug kan kijken. Geen idee. Dan zullen we jullie bellen. Gebeld zijn we nog altijd niet. Ondanks het mysterie vallen de matjes wel in de smaak bij de Middelburgers. Ik laat hem gewoon netjes liggen. Ik vind hem leuk, toch? Ik hou die oude haal ik weg en dan laat ik deze gewoon liggen. Ja. Dus ik wil dat gelijk even doen. Vandaag was er veel bewolking, plaatselijk af en toe wat lichte regen en brak vooral langs de kust soms de zon even door. Morgen starten we nog met veel bewolking, maar 's middags wordt het dan zonniger en de dagen daarna knapt het weer steeds verder op met dagelijks meer zon, hogere temperaturen en overal droog weer. Online lees je nu bij ons een verhaal over de Zeeuwse gitarist Jan-Peter van Galen, die aan de vooravond van zijn allereerste Europese tour bestolen is. Hij speelt in een Vlaams-Nederlandse metalband No Kings Allowed. En terwijl ze incheckten in hun hotel in Turijn, werden al hun muziekinstrumenten en apparatuur gestolen. Wat nu? Nou, dat lees je online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een heel fijne donderdagavond en natuurlijk heel graag tot morgen.